Het bloed druppelde nog van de steen toon, Alexander III van Macedonië zijn ogen opsloeg, om de in vlammen opgaande stad, Thebe, te aanschouwen. Het was 335, en de jong koning, amper 21 jaar oud, had zo juist de volledige vernietiging bevolen van een van de oudste steden van Griekenland. Het was geen militair strategie die hem motiveerde, het was iets veel visceraler, veel intiemer. Tussen de as en de kreten van de stervenden liep Alexander met een vreemde sereniteit, zijn vingers achteloos over het hete heft van zijn zwaard aaiende. Er was iets verontrustends in de manier waarop zijn blauwe ogen de vlammen weerspiegelden, alsof elke dood een kleine persoonlijke overwinning was, elke kreet van pijn en nood in een symfonie die alleen hij kon horen. Op dat moment, terwijl hij de slagpartij die hij had georchestreerd kadesloeg, dacht Alexander niet aan veroveringen of militaire glorie. Zijn gedachten dwaalden af naar duisterder, intiemere gebieden die latere historici liever zouden hullen in een sluier van discretie en eufemismen. Want de waarheid over Alexander de Grote was dat achter het masker van de onoverwinnelijke veroveraar een seksuele natuur pulseerde die net zo complex, obsessief en destructief was als zijn militaire campagnes. De geur van verbrand vlees mengde zich met het zoete aroma van wijn die over de straten van Thebe was gemorst, en Alexander ademde diep in, alsof hij een zeldzaam parfum genoot. Aan zijn zijde observeerde hij Festion de koning met een uitdrukking die schommelde tussen aanbidding en angst. De knappe jonge Macedoniër kende die blik, hij had geleerd de signalen te herkennen wanneer Alexanders passie omsloeg in iets gevaarlijkers, iets allesverslindenders. Het was dezelfde blik die Alexander had wanneer hij hem aanraakte in de stilste uren van de ochtend, wanneer hij eeuwigheid beloofde tussen kussen die naar bloed en verovering smaakten. Vanaf zijn jeugd had Alexander een bijzondere relatie met verlangen en macht getoond. Opgegroeid aan het hoofd van Philips II van Macedonië, waar politiek zich zowel op slagvelden als in geparfumeerde bedden afspeelde, had de jonge prins vroeg geleerd dat seks en dominantie twee kanten van dezelfde medaille waren. Zijn opleiding bij Aristoteles had zijn geest gepolijst, maar had de impulsen die in zijn aderen borrelden als een zoete gif niet kunnen temmen. De Griekse filosoof zou in zijn latere brieven aan Antipater met toenemende bezorgdheid de vurige en onverzadigbare aard van zijn koninklijke leerling beschrijven, waarbij hij verontrustende episodes noemde die hij liever niet in detail beschreef. Alexanders moeder, Olympias van Epirus, stond bekend om haar Dionysische rituelen en mystieke praktijken die aan het obscene grensden. Op nachten van nieuwe maan, wanneer de bedienden werden weggestuurd en de gangen van het paleis werden gevuld met dansende schaduwen, werd gefluisterd dat de koningin de jonge prins inwijdde in mysteries die niet aan sterfelijke ogen mochten worden geopenbaard. Jaren later zouden veteranen van de Aziatische campagnes rond de kampvuren fluisteren over hoe Alexander in zijn momenten van grootste seksuele woede namen aanriep van duistere godinnen die zijn moeder hem had geleerd, alsof plezier en dood tweeling coden waren die constante offers eisten. De relatie tussen Alexander en Hephaestion oversteeg elke categorie die de oude Grieken konden definiëren. Het was niet alleen liefde, het was obsessie bezetenheid, een fusie van zielen die aan het pathologische grensde. Plutarchus zou in zijn meest intieme geschriften beschrijven hoe Alexander het niet langer dan een paar uur kon verdragen om van Hephaestion gescheiden te zijn. Tijdens de campagnes, wanneer militaire eisen hen dwongen in aparte tenten te slapen, vertelden soldaten dat zij de koning in de vroege uurtjes nerveus door het kamp zagen lopen, de naam van zijn geliefde fluisterend als een wanhopige gebed. Maar er was iets sinisterder aan deze toewijding.
Hij festion begon geleidelijk tekenen te vertonen van een outputting die verder ging dan het fysieke. Zijn handen trilden onmerkbaar, wanneer Alexander en zijn ogen ooit stralend van de passie van de jeugd, kregen een glazige kwaliteit, alsof hij voortdurend tegen een innerlijke angst vocht. Brieven bewaard in de archieven van Alexandrië, eeuwen later ontdekt onthulden de geheime correspondentie tussen Hephaestion en zijn zus in Macedonië, waar hij in gecodeerde taal de toenemende appetieten van de koning en zijn eigen outputting van de ziel beschreef. De verovering van Perzië markeerde een keerpunt in Alexanders seksuele obsessie. In de rijkdom en de verfijnde genoegens van het oosten ontdekte hij nieuwe manieren om zijn macht uit te oefenen via verlangen. Het harem van Darius III, met zijn honderden concubines, die waren opgeleid in de meest verfijnde kunsten van het genot, werd zijn persoonlijke laboratorium voor experimenten, die zijn Macedonische metgezellen als vernederend en tegennatuurlijk beschouwden. In latere verslagen geregistreerd door Alexandrijnse histories, beschreven nachten waarop de gekreen en geschreeuwd uit de koninklijke vertrekken op een verontrustende manier vermengden, een symfonie van plezier en pijn creërend, die tot aan de dageraad door de gangen van het Perzische paleis weerklonk. Alexander begon uitgebreide rituelen te ontwikkelen rond zijn seksuele veroveringen. Elke nieuwe veroverde stad betekende niet alleen schatten en grondgebied, maar ook nieuwe lichamen om zijn toenemende appetieten te stillen. Hij stelde een patroon vast. Na elke militaire overwinning selecteerde hij persoonlijk de mooiste krijgsgevangenen, zowel mannen als vrouwen, voor privévieringen die dagen duurden. Chroniekschrijvers uit die tijd, die in code schreven om de koninklijke woede te vermijden, documenteerden hoe deze vieringen vaak eindigden met mysterieuze verdwijningen, en hoe Alexander uit deze perioden van afzondering tevoorschijn kwam met een koortsige glans in zijn ogen en vreemde sporen op zijn armen en borst. De ontdekking van de Oosterse genoegens viel samen met een verontrustende fysieke transformatie bij Alexander. Zijn lichaam, ooit gebeelddood door de Macedonische militaire discipline, begon tekenen van overdaad te vertonen. Zijn gelaatstrekken werden hoekiger, zijn ogen dieper en een ziekelijke bleekheid verving de gezonde breining van de soldaat. Nog alarmerender waren de littekens, die op zijn armen en romp begonnen te verschijnen, geen oorlogswonden, maar zelf toegebrachte verwondingen, die hij tijdens zijn nachtelijke extases aanbracht, alsof fysieke pijn nodig was om het genot te intensiveren. De hoofartsen, in het bijzonder de Griek Philippus van Acarnania, lieten verontrustende verslagen na over de gezondheidstoestand van Alexander gedurende deze periode. In papieri, bewaard in de bibliotheek van Alexandrië, beschreef Philippus een aanhoudende koorts die geen fysieke oorsprong leek te hebben, en een onverzadigbare honger naar ervaringen, die zowel lichaam als ziel verteren. De arts verwees ook naar het toenemende gebruik van exotische substanties uit India en Perzië, niet alleen om wonden te genezen, maar om de sensaties te versterken tijdens de nachtelijke rituelen van de koning. Hephaestion, een stille getuige en tegenstribbelende deelnemer aan deze neergang, begon tekenen van een psychische ineenstorting te vertonen. Brieven onderschept door spionnen van Antipater onthulden zijn wanhopige correspondentie met artsen uit verschillende delen van het Rijk, op zoek naar behandelingen voor wat hij beschreef als een ziekte van de ziel die van binnenuit vreet. In een bijzonder verontrustende brief, gericht aan een Egyptische genezer, schreef Hephaestion: de koning slaapt niet meer. Hij verteert in vlammen die zelfs de goden niet kunnen blussen, en ik
Ik word as in zijn armen elke nacht. Gedurende deze periode, als je gefascineerd bent door de psychologische complexiteit van historische figuren en meer duistere geheimen wilt ontdekken, die de officiële geschiedenis liever verborgen houdt, abonneer je dan op het kanaal en activeer het belletje voor notificaties. Want ik bereid een compleet serie voor over de meest verontrustende en intieme aspecten van de grote leiders uit de oudheid, onthullingen die je perceptie van deze historische personages volledig zullen veranderen. Abonneer je om deze exclusieve onderzoeken, die diep duiken in de meest menselijke en angstaanjagende aspecten van absolute macht, niet te missen. De campagne in India vertegenwoordigde het hoogtepunt van Alexanders destructieve obsessie. Verweg van de ogen van Griekse chroniekschrijvers en omringd door de mysteries van een cultuur die seksualiteit als kosmische kracht zag, stortte Alexander zich in praktijken die zijn eigen soldaten als gruweldaden beschouwden. Sanskrietteksten, veel later ontdekt door Britse archeologen in de 19e eeuw en snel onderdrukt, verwezen naar een demonenkoning uit het westen, die nachtelijke rituelen uitvoerde, met de vereniging van dood en genot in verlaten tempels langs de Indus. Macedonische soldaten in fragmentarische verslagen bewaard in Egyptische ostraca beschreven hoe Alexander de deelname van zijn officieren begon te eisen aan geritualiseerde orgen die dagen duurden. Degenen die weigerden werden beschuldigd van verraad en op bijzonder wrede manieren publiekelijk geëxecuteerd. Hephaestion zelf, in zijn laatste bekende brief, schreef aan een vriend in Pella: ik herken de man die ik liefhad niet meer. In zijn plaats zie ik een wezen dat alles wat het aanraakt verslindt, zichzelf inclusief. De fysieke transformatie van Alexander werd onmogelijk te verbergen. Zijn gelaatstrekken verzonken, zijn haar verloor de gouden glans van zijn jeugd en zijn lichaam, ooit magnifiek, kreeg het lekenachtige uiterlijk van iemand die verteerd werd door innerlijke koorts. Nog waaraan trustender was zijn gedrag in het openbaar, compulsief gebaren, blikken die zich intens vast klampten aan jong soldaten of dienaren, en uitbarstingen van woede die zonder waarschuwing ontploften, vaak met seksuele connotaties die zijn troepen ongemakkelijk en angstig maakten. De arts Philippus van Acarnania noteerde in zijn laatste papirie een opmerking die profetisch zou worden. De koning sterft niet aan uitwendige verwondingen, hij verteert van binnenuit, alsof een slang zijn eigen ingewanden verslindt. Zijn passie is zijn gift geworden, en ik vrees dat er geen tegengift bestaat voor een ziekte die voortkomt uit de essentie van wie we zijn. De dood van Hephaestion in 3-4 versetu markeerde het begin van Alexanders uiteindelijke ineenstorting. De jonge Macedoniër, die zowel minnaar als slachtoffer was geweest van de koninklijke obsessies, bezweek aan wat die artsen van die tijd in mysterieuze koorts noemden. Maar wat later documenten suggereren het gevolg was van geleidelijke vergiftiging, mogelijk zelf toegediend om te ontsnappen aan een situatie die ondraaglijk was geworden. Alexanders reactie op de dood van Hephaestion overtrof elke normale uiting van rouw en betrad terreinen van waanzin die zelfs zijn meest loyale soldaten verschrikten. Gedurende de 3 dagen die volgden op de dood van Hephaestion weigerde Alexander het lichaam te verlaten. Wachtsoldaten rapporteerden het horen van gefluister, gekreun en verontrustende geluiden uit de tent waar de koning de wacht hield. Toen hij eindelijk tevoorschijn kwam, was hij onherkenbaar, zijn haar was gedeeltelijk wit geworden, zijn nagels waren bloederig van het krabben van zijn eigen gezicht en armen, en zijn ogen hadden een wilde uitstraling gekregen die hem nooit meer zou verlaten. Nog angstaanjagender was het feit dat Alexander met Hephaestion begon te praten, alsof hij nog leefde,
lange en intieme gesprekken voerende met de lucht, vaak met seksuele connotaties, die zijn generaals met schaamte en afschuw lieten wegkijken. Die oorsiën die Alexander organiseerde om de herinnering aan Hephaestion te eren, werden legendarisch vanwege hun vreedheid en perversiteit. Hij dwong honderden krijgsgevangenen en slaven om deel te nemen aan rituelen die nachten duurden, waarbij hij zelf zowel de rol van dominator als slachtoffer op zich nam, alsof hij tegelijkertijd de macht en de onderwerping wilde ervaren die hij met zijn overleden geliefde had gedeeld. Perzische chroniekschrijvers, jaren later schrijvend in gecodeerde teksten, beschreven deze vieringen als feesten waar demonen dansten met de doden en waar de Griekse koning Hephaestion zocht in de gezichten van allen die hij bezat. De terugkeer naar Babylon vertegenwoordigde het laatste acte van Alexanders persoonlijke tragedie. De stad met zijn hangende tuinen en glorende paleizen werd het decor voor de laatste maanden van een leven verteerd door seksuele obsessie en het wanhopige zoeken naar een verbinding die de dood onmogelijk had gemaakt. Alexander vestigde zich in het paleis van Nebukadnezar en transformeerde zijn vertrekken in een soort heiligdom gewijd aan de herinnering aan Hephaestion, een heiligdom waar genot en dood zich mengden in steeds meer gedetailleerde en verontrustende rituelen. Tijdens deze laatste periode ontwikkelde Alexander een vreemde obsessie voor jonge mannen die leken op Hephaestion. Hij stuurde zijn agenten door het hele rijk om op zoek te gaan naar jongens met vergelijkbare fysieke kenmerken als zijn overleden geliefde, en wanneer hij ze vond, onderwierp hij hen aan transformatie-rituelen, die hen zogenaamd tot recipiënten voor de ziel van Hephaestion zouden maken. Babylonische papyri, ontdekt bij opgravingen in de 20e eeuw, maken cryptische verwijzingen naar deze rituelen, waarbij melding wordt gemaakt van het gebruik van hallucinant middelen, lichaamsmodificatie en ceremonies die dagen duurden, altijd eindigend met de mysterieuze verdwijning van de betrokken jongens. De fysieke achteruitgang van Alexander versnelde dramatisch tijdens zijn laatste maanden. Zijn lichaam, ooit in staat de zwaarste militaire campagnes te doorstaan, werd een fragiele schaal voor een geest die verteerd werd door obsessie. Veteranen soldaten, in fragmenten van herinneringen, bewaard in familiebrief, beschreven hoe de koning urenlang zijn eigen spiegelbeeld in gepolijste bronzen spiegels gadesloeg, fluisterend tegen zijn afbeelding alsof het Hephaestion was, zijn eigen lichaam aanreikend met een intensiteit die grensde aan automutilatie. Hoofdschilders, met name de Egyptische specialisten in zielgeneeskunde, begonnen gedrag te registreren dat zij klassificeerden als demonische bezetenheid. Alexander sprak in onbekende talen tijdens zijn seksuele trancen, riep namen aan van heftonische godheden en toonde kennis van rituele praktijken die hij van geen enkele aardse meester had geleerd. In een bijzonder verontrustende papyrus schreef de arts Demetrius van Valera: de koning bevindt zich niet langer onder de levenden, hoewel zijn hart nog klopt. Iets heeft bezit genomen van zijn sterfelijke vorm, iets dat zich voedt met verlangen en sterker wordt door pijn. De laatste dagen van Alexander werden gekenmerkt door episodes van seksuele razernij, die afwisselden met perioden van volledige katatonie. Tijdens de razernij viel hij iedereen in de buurt aan, bewakers, bedienden, bezoekers, met een seksueel geweld dat geen onderscheid maakte naar leeftijd, geslacht of sociale positie. Tijdens de katatonische perioden bleef hij urenlang roerloos zitten, starend naar een punt in de lucht waar hij zich Hephaestion voor zich zag, fluisterend over beloften van eeuwige hereniging en plannen voor onmogelijke veroveringen van gebieden voorbij de dood. De koorts die hem uiteindelijk fataal werd, begon tijdens een van deze razernij-sessies. Alexander had 3 dagen achtereen doorgebracht in seksuele rituelen met meer dan 50 deelnemers, waarbij hij enorme hoeveelheden wijn gemengd met Oosterse substanties consumeerde en zijn lichaam onderwierp aan inspanningen die veel jongere mannen zouden hebben vernietigd. Toen hij uiteindelijk instortte, raasde hij over een laatste campagne,
niet aardse gebieden te veroveren, maar het rijk der doden binnen te vallen en Hephaestion terug te brengen naar de wereld der levenden. Gedurende zijn laatste 10 dagen van lijden had Alexander momenten van angstaanjagende helderheid afgewisseld met waanvoorstellingen die de omvang van zijn geestelijke achteruitgang onthulden. In zijn heldere momenten sprak hij obsessief over Hephaestion, niet als een geliefde, maar als een kracht die zijn levenskracht had verteerd. Hij zit in mij, fluisterde hij tegen de artsen die hem probeerden te behandelen, en verbrandt alles wat ik ben totdat er alleen nog maar as overblijft. Maar de as brandt nog steeds van verlangen. Zijn waanvoorstellingen waren nog verontrustender. Hij schreeuwde bevelen voor denkbeeldige veldslagen, waar dode soldaten opstonden om nog eens te vechten, beschreef in grafische details seksuele ontmoetingen met mythologische figuren en plande kosmische orgies, waar hij niet alleen lichamen, maar ook zielen van hele beschavingen zou veroveren. In een van de meest angstaanjagende episodes, opgetekend door Aristobulus, bracht Alexander een hele nacht door met gepassioneerd praten tegen de lucht, alsof Hephaestion aanwezig was, en plande een eeuwige huwelijksreis in een paradijs gebouwd met de botten van alle vijanden die ze samen hadden gedood. De nacht van Alexanders dood werd gekenmerkt door een laatste manifestatie van zijn allesverterende obsessie. Volgens verslagen van de wachtposten stond hij op uit zijn sterfbed en begon hij, met een kracht die bovennatuurlijk leek voor iemand in zijn toestand, zich uit te kleden en zich compulsief aan te raken, terwijl hij Hephaestion aanriep met een stem die niet meer menselijk leek. Zijn gekreun en geschreeuw golde door het paleis totdat plotseling alles stil werd. Toen de bewakers het uiteindelijk waagden om de koninklijke kamer binnen te gaan, vonden ze Alexander dood aan, naakt, met een verontrustende glimlach op zijn lippen en zijn ogen gericht op iets dat alleen hij kon zien. De minuten onmiddellijk na Alexanders dood onthulden een laatste dimensie van zijn obsessie. Zijn lichaam, dat de normale stijfheid van de dood had moeten vertonen, bleef urenlang soepel en warm, alsof een innerlijke kracht het nog steeds bezielde. Nog verontrustender was het feit dat Alexander zelfs dood een erectie behield die aanhield, totdat zijn lichaam eindelijk begon te ontbinden, een fenomeen dat de artsen van die tijd interpreteerden als een teken dat zijn lust zo machtig was geworden dat hij de dood zelf oversteeg. De ontbinding van Alexanders lichaam volgde een afwijkend patroon dat zelfs de meest ervaren Egyptische balsemers te stuipen op het lijf joeg. Terwijl sommige delen van zijn lichaam normaal verrotten, leken met name de geslachtsorganen zich te verzetten tegen de verrotting en behielden ze een bijna levendige uitstraling die in grotesk contrast vormde met de rest van zijn sterfelijke gestalte. De priesters die verantwoordelijk waren voor de mummificatie noteerden in hieroglyphen die ze liever niet volledig vertaalden dat de dode koning nog steeds brandde met een vuur dat zelfs de goden niet konden blussen. Alexanders seksuele nalatenschap bleef de oude wereld lang na zijn dood achtervolgen. In de daaropvolgende eeuwen ontstonden obscure secten die niet aan de veroveraar Alexander, maar aan de allesverterende Alexander waren gewijd. Secten die extreme seksuele rituelen beoefenden en beweerden de obsessieve energie van de dode koning te kanaliseren. Deze secten werden systematisch vervolgd en uitgerold naar Alexanders opvolgers, maar fragmenten van hun heilige teksten, ontdekt bij modern opgravingen, onthullen praktieken die seks, geweld en magie combineerden in een verontrustende sinnesdie die obsessies van hun goddelijke inspirator weerspiegelden. Zelfs onder de oude historici, die zich wijden aan het bewaren van Alexanders nalatenschap, bestond in stilzwijgende samenzwering van stilte over de duisterste aspecten van zijn seksualiteit. Ariano, Plutarchus en Quintus Curtius, de belangrijkste chroniekschrijvers van zijn veroveringen, schreven uitvoerig over zijn militaire campagnes,
en zijn strategisch genie, maar beperkten zich tot vaagheden en eufemismen wanneer ze zijn privéleven aanhaalden. Deze opzettelijke omissie creëerde een gepolijste versie van de veroveraar, die millennia lang stand hield, waarbij de complexere en verontrustendere waarheid over de menselijke natuur achter de mythe verborgen bleef. De waarheid die naar voren komt uit de fragmentarische documenten en gefluisterde verhalen is dat Alexander de Grote niet alleen een veroveraar van territoria was, maar een man geconsumeerd door bekeerten die elke normale categorie van menselijk verlangen overstegen. Zijn seksualiteit werd een destructieve kracht die niet alleen hemzelf, maar ook allen die in zijn brandende baan kwamen, verteerde. Hephaestion, Bagoas, de Perzische concubines, de jonge soldaten, allen werden brandstof voor een passie die zich voedde met dominantie, bezit en uiteindelijk vernietiging. Alexanders seksuele obsessie onthult een bredere waarheid over de aard van absolute macht en de effecten ervan op de menselijke psyche. Wanneer een man onbeperkte macht over andere mensen bezit, wanneer hij alles kan nemen wat hij wil zonder consequenties, veranderen de verlangens zelf in monsters die zowel de jager als de prooi verteren. Alexander ontdekte dat externe verovering veel gemakkelijker is dan interne verovering. Dat het mogelijk is om hele rijken te onderwerpen, maar onmogelijk om de demonen te bedwingen, die in de donkerste recesses van de menselijke ziel huizen. Zijn erfenis is dan ook niet alleen die van een grote militaire veroveraar, maar die van een man die verloren raakte in zijn eigen grootsheid, die liefde verwarde met bezit, plezier met macht en eeuwigheid met vernietiging. In de obsessieve zoektocht naar een absolute verbinding met Hephaestion, vernietigde Alexander niet alleen zichzelf, maar ook de mogelijkheid van een oprechte verbinding met enig mens. Hij werd een eenzame predator die fantomen jaagde in een rijk gebouwd, op de beenderen van zijn eigen onverzadigbare verlangens. De laatste les van Alexanders seksuele leven is dat er territoria van de menselijke ervaring zijn die niet met geweld kunnen worden veroverd. Schatten van de ziel die niet kunnen worden geplunderd, en connecties van het hart die niet kunnen worden bezeten door dominantie. In zijn obsessieve zoektocht om volledig te bezitten wat hij liefhad, ontdekte Alexander de meest reële waarheid van allemaal, dat ware liefde het opgeven van absolute controle vereist, en dat degenen die dat niet kunnen doen gedoemd zijn, om eeuwig te zwerven door woestijnen van hun eigen schepping, zich verterend in vlammen, die nooit uitdoven, maar ook nooit verlichten of verwarmen. Zo stierf Alexander de Grote, niet als een epische held, maar als een man geconsumeerd door bekeerten, die elke mogelijkheid van voldoening overstegen, een veroveraar, die de enige oorlog verloor die er echt toe deed. De strijd om zijn eigen ziel, zijn dood was niet het glorieuze einde van een episch leven, maar de onvermijdelijke ineenstorting van een psychologische structuur, die onhoudbaar was geworden, onder het gewicht van zijn eigen obsessies. En misschien is dat uiteindelijk de meest menselijke en meest angstaanjagende waarheid over Alexander, dat achter het masker van de godkoning slechts een wanhopig verliefde man zat, verdwaald in labyrinthen van verlangen, die hij zelf had gebouwd, en waaruit hij nooit de uitgang kon vinden.